Het incident met Davy Klaassen bij de klassieker Feyenoord-Ajax. Ja, het is weer een triest dieptepunt in het voetbal, Jack. Ja, dat zeg je goed. Een paar individuen die verpesten het voor een hoop voetballiefhebbers. En een oplossing heb ik er niet 1, 2, 3 voor, maar gaat niet de goede kant op. Over dit moment, maar ook over de mooie kanten van voetbal, praten we met onze gasten Pim van Dort en Job Drachtsma. Welkom bij aflevering 68 van de Aftrap. Job Drachtsma werkte als trainer in Alkmaar, Volendam, in Turkije en ook in Finland. Maar is inmiddels al een paar jaartjes terug in Alkmaar bij AFC 34. Job, welkom hier in Volendam. Ja, mis jij het betaalde voetbal eigenlijk niet? Nou, niet meer nadat ik terug ben gekomen uit Venezuela. Daar heb ik ook nog een jaar gezeten. En toen heb ik min of meer besloten om te stoppen. Dus je bent met eigen trainerspensioen? Ja, pensioen wel, ja. Zo kun je het zeggen. Pim van Dort speelde van 1973 tot 1980 in het eerste elftal van Ajax. In 1980 moest hij noodgedwongen stoppen omdat een Achillespeesblessure roet in het eten gooide. Daarna is hij nog fysiotherapeut geweest. En dat is hij geweest tot, Pim? 2,5 jaar geleden. 2,5 jaar geleden. En bezoek je nu elke thuiswedstrijd nog van Ajax? Nou, niet elke thuiswedstrijd, maar ik ga wel regelmatig kijken, ja. Ja, en wat vind je ervan op het ogenblik? Ja, ik hou van leuk en uit die tijd ook natuurlijk een beetje door Cruijff, dat je altijd een beetje leuk voetbal ziet. En dat valt me een beetje tegen op het ogenblik. Ja. Het is niet het frivole wat ik van Ajax gewend ben. En achter de bar, zoals elke week, op haar paasbest zou ik bijna willen zeggen. Hi Edward. Dan Nettie. Goedenavond. Job, wanneer heb jij voor het laatst paaseieren gezocht? Nou, ik denk dat het belagere schooltijd was. Ja, dat nou, dat en dan, als je naar me kijkt, dan zie je dat is heel lang geleden. Nee hoor, ja, dat denk ik. Ook nooit als trainer gezegd van we gaan met de selectie paaseieren nee, zoeken? Nee, ik heb dat nooit gezegd. Nee? Nee, niet zoals Ko bedoel je. Ja, Ko Adriaanse. Nee, dat heb ik nooit gedaan. Nee. Goed, we gaan het over het voetbal hebben van dit weekend en deze week. Ik zei het al, Feyenoord-Ajax natuurlijk. Het incident met Davy Klaassen, de hoofdwond door een zogenaamde fanwetter iets op zijn hoofd gegooid en een aansteker of iets dergelijks. Ja, Ajax ging wel door naar de bekerfinale op 30 april, spelen ze tegen PSV. Woensdag werd er natuurlijk uitgebreid nagesproken over dat incident in de Kuip. En wat opviel was dat de beide trainers van Feyenoord en Ajax daar verschillend op reageerden. Ja, laat andere mensen daar dat onderzoeken en naar kijken. Laat mij vooral met mijn ploeg vooral blij zijn dat we die finale gehaald hebben. En dat we ook een grote wedstrijd gewonnen hebben. Het is al verschrikkelijk als je dat ergens anders ziet gebeuren. Laat staan bij de club waar je zelf hoofdtrainer bent. Diegene die aansteker gooit, die maakt zelf die maakt die keuze om, of als een aansteker, in ieder geval het voorwerp te gooien. En dat ligt ook een stukje verantwoordelijkheid bij alle supporters. Hè? Niet alleen hier, overal. En dat is... Daarom keuren we dat natuurlijk altijd af. Het is niet goed. Je vindt waarschijnlijk niet het woord wat de lading volledig dekt. Schamen, schandalig, belachelijk. Ja, ik kan niet het juiste woord vinden wat je hierbij voelt. Het allerbelangrijkste voor mij, voor ons, was hoe is het met Davy. Ja, Davy was ook de eerste die zei, nadat hij behandeld werd, ik wil weer verder. Ik zou het niet raar vinden als Ajax gezegd had van, joh, het is wel even mooi geweest. Ik vind dat we best wel lang doorgaan nu over dit. Ik vind dat andere mensen er ook gewoon kritisch naar moeten gaan kijken. Zwarte dag, zwarte bladzijde voor Feyenoord dit. Ja, wij staan uiteindelijk in de finale nu. Job, wat zegt de reactie van Heitinga? Ja, ik snap dat hij dat wil. Hij heeft natuurlijk een wedstrijd gewonnen daar. In Rotterdam. Een niet onbelangrijke wedstrijd. En daar komt die reactie uit voort. Ja, want hij benadrukt alleen het sportieve. Dat bedoel ik. Hij heeft het helemaal niet over de rest. Heel sumier een beetje. Nou, hij heeft het wel afgekeurd, hoor, voor de duidelijkheid. Want die persconferentie was natuurlijk wel langer. Ja. Maar hij richt zich inderdaad op het sportieve. Ja. Dus dat komt denk ik uit het resultaat voort. Maar vind je ook niet dat een trainer van Ajax het toch meer of meer... Je hoeft niet meer over dat incident te hebben. Maar hij moet het er toch over hebben, vind ik. Ja, ik vind dat wat dat betreft Slot het beter verwoord dan hij. Ja. Dat is ook zo. Pim, hoe kijk jij er tegenaan? Ja, ik denk dat... Kijk, voor Johnny was die wedstrijd zo belangrijk. Voor Ajax natuurlijk ook. En die overwinning... Kijk, hij heeft natuurlijk in de grote wedstrijden, wat hij ook zelf zegt... Heb hij Union Berlin is hij uitgeschakeld. Hij verloor van Feyenoord thuis. Waardoor het kampioenschap wel heel ver weg is. En speelt hij nog gelijk bij Kovac. Dus dit was voor hem eindelijk iets van... Hey, we hebben een succes gehaald. En dat wordt dan overschaduwd
voor een belachelijk incident. Ja. En ik denk dat zijn frustratie ook een beetje is in het gesprek. Dat hij denkt van ja, dan heb ik eindelijk eens een keer een mooie overwinning uit bij Feyenoord. En een bekerfinale gehad. En dan gaan we het over het incident hebben. Maar ik vind wel dat hij het erover had moeten hebben. Ja. Want het moet gewoon uit het voetbal verbannen worden. En hoe we dat gaan doen, of het nou met strengere maatregelen, met een meldingsplicht of wat dan ook. Maar het kan niet. Het is van alle tijd. Hè? De eerste wat we allemaal nog weten is Fred Bichot bij Telstar, die een mes voorbij zijn hoofd zag vliegen vanuit de tribune. Bij Groningen was dat? Bij Groningen uit. Dus het is niet dat het iets heel nieuws is. Hoe lang wel jaar is dat niet geleden? Nou, ik voetbalde denk ik zelf nog. Staafincident in Amsterdam. Ja, tegen Oost-Servië natuurlijk. Daar ben je bij geweest, denk ik, hè? Oost-Servië. Ja, dat, en we hebben natuurlijk wat ik je vertelde van Berg Dolmo, ook in de Kuip, die Rafa van der Vaart scoorde. En die werd toen bij het juichen, en dat was een beetje bij de zijlijn, werd hij ook gegooid en lag zijn wenkbrauw open. Moest dat? Wim Jansen met die sneeuwbal? Wim Jansen weer met de sneeuwbal, die terugkwam naar Feyenoord. Dus we kunnen een hele lijst dus van het gebeurt, door alle jaren heen, wou je zeggen. We roepen altijd al heel lang van, nou moet er echt eens een keertje wat aan gaan houden. Maar wat zou jij eraan doen, Pim? Want ik bedoel, bijna stond de hele tribune in licht te laaien. Dat was in de eerste minuut al, hè, met vuurwerk. Ja. Maar dat is ook, dat kent het PRS volkomen gelijk. En daar zijn allemaal regels voor. Dus dit wordt toegestaan door Feyenoord. Dat zij daar vuurwerk mogen neerleggen, dat het afgestoken mag worden. Als je dat dan wil doen, doe dan een half uur voor de wedstrijd. Ja, maar in Engeland zie je dit soort dingen nooit. Nee, maar daar is natuurlijk die straffen. De straffen strenger, ja. Nou, ik weet niet of ze strenger zijn, maar je hebt die meldingsplicht. Dus als je wat gedaan hebt, dan moet je op de tijd van dat de volgende wedstrijd, moet je melden. Dus dan zie je geen wedstrijd meer. Nee. En als je dat een jaar of twee volhoudt, ja, dan houden ze er wel mee op. Hè? Het is natuurlijk ook zo dat je wel allemaal regels kan maken. Maar als je ze niet handhaaft en niet controleert, of niet kunt controleren, dat is dan, is er genoeg politie enzovoort. Maar het is natuurlijk belachelijk dat je, dat wordt dan gezegd, het strengste beleid van de wereld in Nederland. Als je kijkt naar de wet en deze dingen gebeuren. In Engeland, daar is het minder streng, zegt men. Maar als je daar op een veld komt, dan ben je voor je hele leven geschorst. Maar is dit ook niet kenmerkend voor de maatschappij waar we tegenwoordig in leven in Nederland? Ja, ik weet, in ieder geval moet je hier veel strenger tegen optreden. Ja. Dat vind ik. En in de landen waar jij hebt gewerkt, Turkije, Venezuela noemde je, Finland heb je natuurlijk jaren. Nou, in Turkije hoef je niet op het veld te komen. Daar gebeuren ook heel veel dingen. Ik wou zeggen, zeker in Zuid-Europese landen, daar hoor je toch ook meer van dat er met munten op het veld gegooid wordt en vuurwerk. Maar het heeft ook wel met de aard te maken. In zoverre dat in Finland zijn die regels zo dat mensen zich er misschien meer aan houden. Maar ook omdat de straffen veel strenger zijn als er wel wat gebeurt. Dus men denkt wel twee keer na of het nou in het verkeer is. Of in een stadion, die maatschappij is dan toch, en dat is natuurlijk niet, dat geldt niet voor iedereen, maar is toch meer gericht op, we hebben dit afgesproken, dat doen we. En als je het niet doet, dan weet je wat de gevolgen zijn. En hier heb je toch iets van, we spreken het wel af, het is allemaal vreselijk, maar de gevolgen zijn er vaak niet. Hadden ze woensdag niet gewoon moeten besluiten, staken? Absoluut, dat vind ik ook. Ik vind dat ze dat hadden moeten doen. Om een voorbeeld te stellen. Ja, maar zijn ze dan ook niet bang voor wat er daarna dan gaat gebeuren? Ja, als openbare orde. Ja. Ja, maar moet je daar dan je hoofd voor in het zand steken? Nou ja, als ik denk dat je het toch gewoon een keer moet doen en kijken wat er gebeurt. Ja, maar waarschijnlijk hebben ze hun hoofd in het zand gestoken, want ze hebben hem niet gestaakt. Nee. Maar ja, je hoort toch ook heel vaak van, stel nou hebben we nu die regel, we gaan hem direct staken. Dan kun je dus één supporter. Die kan ook denken van, we staan 3-0 achter. Hoppakee. Ja, maar volgende week, Pim, is er weer een andere supporter. Ja, maar daarom zeg ik, je moet het denk ik niet in dat soort middelen gaan zoeken. Maar je moet gaan zoeken van, pak de mensen eruit, straffen. En met name, je kan die wedstrijd niet meer zien. Maar deze jongen wordt toch wel gestraft, zou je zeggen? Nou ja, waarschijnlijk wel, maar ze kunnen bewijzen dat hij het was enzovoort. Als ze hem wel opgepakt en de jongen van vuurwerk is ook gepakt. Maar goed, dan komt er een hele rechtszaak met de advocaat en je kent al die moeilijke jeugd gehad en dan krijg je al die verhalen. Ja, maar de KVB heeft dan donderdag aangegeven van, de maat is vol. Volgende keer als er een speler geraakt wordt, direct staken, geen discussie meer over. Het begin van het seizoen, als je aan de zijlijn kwam, kreeg je een hele bierdouche over. Dat is het hele seizoen eigenlijk al, hè? Dus nu is het toevallig, omdat er nou bloed bij komt. Ja. Ja. Maar voor hetzelfde geld was het ding op zijn hoofd gekomen. Het was ook niet één aansteker, hè? Eén die raak is gegooid. Het gebeurt al jaren. En nu komt er bloed. Als er geen bloed bij was gekomen, had er ook niemand meer wat. Had hij alleen maar au geroepen.
Maar daarna, hij herstelt zich aan, dat iedereen gezegd. Maar Pim, jij bent fysiotherapeut. Ik zat altijd te denken, met een plastic aanstekertje gooi het niet iemand een gat in zijn kop, toch? Nou, maar je hebt ook, denk ik, van die metalen oude, die flippo's, die kringen niet. Van die benzine aanstekers? Ja, misschien is die op zo. Het is niet goed te praten, maar je hoorde al vanochtend, wat ik al zei op de radio en PN, hoorde de vraag ook wat had er moeten gebeuren. En dan hoor je ook, dat zijn waarschijnlijk Feyenoord supporters, maar ook gewoon praten van, ja, maar wat bezweet hoofd. Het was vrijwel niks en... Al die spelers zich wordt liggen gepraat, en wordt zeggen. Geprofiseerd. Ja, het wordt goed gepraat. Ja. En dan niet helemaal, maar wel een beetje. Nou, mag ik wat fouten? Tadić, het gedrag van Tadić. Ja, vind ik heel irritant in deze wedstrijd. Ja, maar het is niet alleen op het ogenblik zie je het natuurlijk. Het is een beetje vanuit het Zuid-Amerikaanse voetbal gekomen. Ja. Zuid-Europees. Je wordt nog niet half geraakt. En men maakt drie salto's en ligt dan tijd op de grond. En dan voor het verzorger komt, dan staan ze langzaam weer op. En dan worden ze overeind. Kijk, dat moet er langzaam uit. Dat is wel irritant, hè? Met welke club dan ook. Laten we het even... Overal, dat is niet... Maar de rol van de spelers, daar hebben we het dus over. Die is dus ook essentieel, hè? Ja, maar dat is gewoon een afspraak die je met elkaar... Ook de scheidsrechters moet maken en de spelers, maar ook de trainers. Jongens, als er niks aan de hand is, sta gewoon op en voetbal door. Ja. De druk is dan waarschijnlijk zo groot. Het moeten winnen en alles wordt erbij gehaald. Terwijl je misschien ook een scheidsrechter een instrument moet geven om zeggen, daar krijg je kaart voor. Ja. Toen ik als therapeut ben ik heel veel mensen niet het veld in geweest. Gewoon omdat er... Ja, dat hoefde niet. Kijk, elk luchtduel ga je wel met je... Je gaat niet zo met je armen langs je lichaam springen. Dus je hebt altijd wel dit. Dus vroeger werden ook al mensen wel in hun gezicht geraakt. Maar je moet eens kijken, en dan wordt een heel klein tikje... Met de rug van je hand tegen een gezicht aan, op de wang of zo. Nou, het lijkt wel of ze neergeslagen zijn door Mohammed Ali. Maar het is een gek verhoor. Ben je wel eens bang geweest, Pim, om het veld in te gaan? Bang? Nou ja, voor supporters. Nee, dat heb ik eigenlijk heel gek dat ik nooit gehad. Terwijl ik bijvoorbeeld bij Feyenoord, als je naar de overkant moest... Dan had je die speler bijvoorbeeld even behandeld. Nou, dan mocht hij weer een stondje in de zijlijn, dan mag je erin. En dan moet je om het veld teruglopen. En dan liep je langs de supporters. Langs de S-zijde bijvoorbeeld. Ja. Nou ja, er werd er van alles gegooid. En je was natuurlijk, je kent het al, hup, jood en dit. En alles werd er. En de Tweede Wereldoorlog werd erbij gehad. Ja, en goed, het is verschrikkelijk. Maar ja, je loopt door. En dat was dan helemaal zo. Dat heb je in Finland niet, hè, Job? Nee, nou ja, goed. Die waren neutraal in de Tweede Wereldoorlog. De sporters zijn er altijd, maar het, zo emotioneel als het hier is... en noem het maar, dat het net een hoge drukman is... dat is daar minder dan hier. Ja. Denken jullie dat alles wat er nou gebeurd is... dat dat nog invloed heeft op het slot van de competitie? Nou, komend weekend hebben we natuurlijk Ajax, Fortuna, Feyenoord, RKC... maar gaat dit nog eens een weerslag hebben op de rest van de competitie? Als het gaat om de titelstrijd bijvoorbeeld? Dat denk ik niet. Nee? Nee. Ik kan me niet voorstellen. Nee. Je denkt dat Feyenoord gaat sowieso eens verder en Ajax... Ja, ik heb zelf het idee dat Feyenoord dit niet meer weggeeft. Nee. En Ajax, Koelhoes viel nog geblesseerd uit, maar Ajax er... Daar geniet je sowieso niet zo van, hoor ik aan het begin. Nee, ik vind het qua spel niet dat je zegt van gewoon. Nee. Ook niet als ze thuis spelen, weet je wel. Dat je denkt, goh. Daar moet veel gebeuren in Amsterdam. Ja, hoewel ik denk dat ze, als je gewoon de selectie bekijkt, dat het kwalitatief, als je de spelers bekijkt, minstens gelijkwaardig of beter is. Maar als team en dan de manier waarop het gaat. Maar goed was het niet, hè? Goed was het niet, maar dat was de hele wedstrijd niet. Nee, nee. Waar heb je naar gekeken? Ja. Ben je heen en weer getrapt? Het was na dat moment... Lucht in. Ja. Het was na dat moment eigenlijk bloedde het helemaal dood. Ja. Een paar momentjes na. Ja. Ja. Bloedde het helemaal dood? Ja. Ja. het is ook op andere velden is natuurlijk bal. Hè. We hebben hier over twee weken bijvoorbeeld Volendam-Cambuur. Dan mogen er weer geen uitfans komen. Heeft de lokale driehoek besloten. We glijden wel af. Het wordt een beetje een somber verhaal. Maar van kwaad naar erger, hè, zo op deze manier. Maar vraag, is dat omdat er dan geen politie genoeg is? Of, nou ja, er zijn problemen. Cambuur-fans hebben al op meerdere keren voor problemen gezorgd. Hier, maar... Ze mochten een paar weken geleden ook niet naar een bepaalde... Nee, hebben ze het is natuurlijk een optelsom van incidenten. Bovendien in Volendam is het de laatste wedstrijd na afloop ook misgegaan met supporters. Met, wat was het, Fortuna laatst natuurlijk. Emmen. Emmen hebben we hier nog gehad. Utrecht natuurlijk nog dit seizoen. Ja. Ja. Het is allemaal niet zo heel fraai, hè, wat er gebeurt. Nee, het wordt wel tijd dat er opgetreden wordt, dat er wat gedaan wordt. Ja, jij zegt vooral, jouw devies is handhaven en meldingsplicht. Maar ja, dat is wel een openbare orde probleem, hè, voor de duidelijkheid. Ja, en ik vind, maar dan moet je wel bij de jeugd al beginnen. En
Daar zijn ouders belangrijk, zijn trainers belangrijk, zijn clubs belangrijk. Respect voor elkaar. Ja. Het respect voor een ander, voor een tegenstander. Niet dat als je... Kijk, je staat wel eens bij kleintjes langs de lijn en heb je één jongetje dat uitblinkt. En die loopt er dan 3-4 voorbij. En dan roepen die ouders van het, schop hem dan neer. Echt waar? En denk ik, ja? daar kom je nou voor kijken voor de jochie. Want dat is juist... Weet je wel, dus ja. Het respect dat eentje nou eenmaal beter is dan de ander, dan is het niet van ik schop hem in elkaar, nee. Een praatje over een jeugdwedstrijdje. Ik denk wel dat het een maatschappelijk verschijnsel is. Hoor. Dat het niet alleen, dat het ook een weerslag is van de maatschappij ten aanzien van wat Pim net zegt met jeugdwedstrijden, opvoeding. Je kan het breder respect trekken. Voor een in het onderwijs, in het verkeer. Ja, overal, verkeer. Ja. En korte lontjes, dat zie je dan terug in die wedstrijden. Maar je kan het ook niet tolereren. Goed, schiet iemand nog Michael van der Werf van de troon bij Raak de Vlag. Deze week hebben we Michael Dinsdag. En dat is de assistenttrainer van Mike Snoei bij Telstar. Ja, het kleine kind komt een beetje bij jou naar boven, hè? Tuurlijk, speeltuin. En volgens mij een uitstekende plek voor... Rustig. Ik sta hier niet zo heel zeker. Voor een uitstekende plek voor Raak de Vlag. Klopt. Dierentuin, speeltuin, water, zonnetje. Ik wil vandaag voor het record gaan. 4,65 meter. Ik heb een spelletje gezien en daar ga ik verbreken. Michael van der Werf, opgepast. Kom eraan. Doe maar op mijn schoen. Ja. Mag ik kiezen of moet ik beginnen? Ja, nee, jij mag kiezen. En jij begint. Begin ik? Ja. Veldhaar. Geen hindernissen, maar jij schiet hem tegen een fiets. Ja. Dat is ook knap. Nou kijk, er komen meer hindernissen aan. Oh shit. Dat was toch wel een waardeloze bal. Een rustig balletje. Maar ik heb wind mee, hè? Ja, maar dit is echt te zacht. Nee hoor. Oh, je hebt je tactiek aangepast. Je hebt gezien hoe het wel moet. Oh, je bent er klaar voor? Dat weet ik niet, als ik mag. Ik dacht, we gaan eerst even praten over jouw shirt. Mag ook. Ja. Mooi, hè? Bekerfinale 2008-2009. En gewonnen. Zeker gewonnen. Met Heerenveen? Ja. Wat blijf je er van bij? Fantastische dag. Mm-hmm. Mooi begin. Entourage in het stadion. Alles erop en eraan. Penalties. Eentje nemen. Scoren. Anders had ik het niet gezegd nu. en winnen. En dan terugkomen bij het stadion. En een fantastisch feest met die supporters. Concentratie, Michael. Want je moet echt goed schieten. Weer een heel zacht balletje. Lijkt wel Rad van Fortuyn, Leontien en... Hans van der Tocht. Wat wordt het? Sit-ups! Nee, je kijkt heel bedenkelijk. Dat vind ik geen straf. Afwijken naar... Nee. Hij gaat weer naar die fiets, dit is terecht. Oh. Is het schieten vrouw van achter de kinderwagen vandaan of niet? Ja. Deze is echt fantastisch. We gaan het meten. Wie heeft er gewonnen? Ik! Jij hebt geen Timmermans oog. Tuurlijk wel. Oranje heeft gewonnen. Nee, tuurlijk niet. 3,95 meter. 2,13. Duik jij onder de 6 meter? Ja, tuurlijk. Ga lopen. Vast kijken. 2,18. 3,33 meter. 5,51. 5,51 meter. Topscorer. Daar hadden we het natuurlijk over gehad. Michael van der Werf staat bovenaan met 4,65. Klopt. Dat is hem niet geworden. Maar oké. Okay. Ik heb even naar de stand snel gekeken. Oké. Okay. Plek 4. Oh, wauw. Ja. Tel jij ook? Ja. 6. 7. 12. 21. 38. 49. 50. Ja, Erik kan altijd goed in de kop zitten, want 5 meter 51. En daarmee komt Michael Dinsdag net achter Paul Kok op de 4e plaats in ons tussenklassement van Raak de Vlag. Klein metertje verder lag de bal dan Michael van der Werf, die nog altijd aan de leiding gaat. Goeie score. Goeie score, zeker ja. Ja. Pim, je bent nu bijna 3 jaar met pensioen. Ja. Maar heb je... Moet het heel duidelijk gezegd worden. Hoeft niet, hè, camera. Maar heb je geen afkiksverschijnselen van het niet meer werken bij Ajax? Nee, daar heb ik nog geen last van gehad, nee, moet ik zeggen. Ik ben nog af en toe bij Ajax, want ik train een team op donderdagavond, een veteranenteam.
En zaterdagmiddag hebben we altijd een wedstrijd. Dus ik ben er nog wel af en toe. Maar in, dus het is minder dan vroeger. Het is niet cold turkey gestopt? Nee, het is niet cold turkey gestopt. Nee. Want wij hadden het nog over Sjaki Wolfs. Ja, ja. Want die moest stoppen. En toen was hij, na een jaar was hij klaar, overleden. Ja, ja. Ja, dus dat zat wel diep. Ja, ik ben iets, ik ben anderhalf jaar verder nu. Ja, ja, ik zat er ook te denken, dat gaat goed. Gaat al 3 jaar mee. Dus ik, mocht ik in één keer wegvallen, hou ik het in de gaten. Hè. Jullie hebben zo'n apparaat erbij. Ja. Maar je hebt er geen moeite mee. Je mist dat kneden van die kuiken, die omgang met die spelers. Het is vrij lang geweest, 35 jaar. En daarvoor natuurlijk ook nog eens een keer zoveel jaar gevoetbald. En op een gegeven moment, vergis je niet, je bent bijna... Dat zal hij wel van Arnold gehoord hebben. Je bent er bijna 7 dagen per week mee bezig. Heel af en toe is het een keer een dagje vrij. Maar als een vrije dag was, liet je meestal de jongens die geblesseerd waren ook nog eventjes komen. En dat is gewoon veel. Ja. En op een gegeven moment krijg je ook... je hebt je kinderen, je hebt kleinkinderen. Dus het is ook leuk om die een beetje te kunnen helpen en te gaan kijken. Richard Witsen, die noemde jou een eerste klas vakman. Nou, dat vind ik heel lief van hem. Ja. Ja. Maar was ik ook, hè? Dus, ja, tuurlijk. Volkomen gelijk. Geen bescheidenheid in Amsterdam. Ja, daar gaan we weer. Jop, daar gaan we weer. We stralen het ook uit, hè? Ja. Nou ja, dan zijn we daarover uit. Ja. Hoeven we daar niet meer over te hebben. Klaar. Maar een vertrouwensband met spelers krijgen, gaat dat vanzelf? Of moet je daar echt veel moeite voor doen? Nee, dat gaat vanzelf. Dat heeft denk ik waarschijnlijk te maken omdat je zelf gevoetbald hebt. Ja, en, dat is een voordeel. Dus je weet, en ook Europa Cup hebt gespeeld en noem maar op. Dus je weet een beetje de spanningen die er kunnen zijn, de twijfels die er zijn. En je praat over van alles en dat gaat eigenlijk vanzelf. Maar vertellen ze ook aan jou meer dan bijvoorbeeld tegen de trainers? Ja, 100%. En daar moet je altijd voorzichtig mee zijn. Wat je wel kan vertellen en wat je niet kan vertellen. Maar jij ook? Ja, nee, voor mij was het gewoon heel belangrijk. Ja, ja. Als je die vertrouwensband wil houden. En zij hebben in de gaten na een jaar dat je alles door vertelt wat ze eigenlijk liever niet willen. Kijk, er zijn altijd dingen die jou verteld worden. Die ze eigenlijk wel, dat de trainer het ook wil weten. Maar om het moeilijk is met die trainer te praten. Ja. Doen ze dat een beetje via jou. Job, jij hebt... 2 keer heb je daar de beker gepakt in Finland. 1 keer ben je kampioen geworden. Hoe is de euforie dan? Daar in dat was bij ons toen wel groot. Omdat je hebt daar eigenlijk de Ajax van Finland. Dat is Hoyek Helsinki. Spelen ook in de Europa League in de groepsfase. En die werden het toen niet toen wij het werden. Yeah. Dat is dan natuurlijk... dat is het enige club die daar ook winst maakt. Zeg maar, die dus zonder een eigenaar kan. De meeste clubs zijn van eigenaars. En dat kostte natuurlijk altijd als je het zo bekijkt. Maar dat bracht dan wel wat teweeg daar. Die wedstrijden werden ook bij ons altijd regelmatig toen een vol stadion. Die maanden speelden nog. In het laatste jaar bij Lahti tegen ons. Dat is natuurlijk een topjaar, dat kampioensjaar. Ja, want hoe beleven de mensen voetbal in Finland? Nou, anders. Dat is natuurlijk anders. Kijk, je moet in Finland zien. IJshockey zijn ze wereldkampioen. En daar bedoel ik mee, dat is absoluut de sport 1. Vooral als je kijkt naar de financiën. Daar gaat toch het meeste geld heen. Door de goede resultaten nu van Finse teams internationaal. Het Finse team doet het steeds beter. En ook in de ranglijst. Het is natuurlijk geen top, maar het doet het steeds beter. Is het toch zo dat het voetbal steeds populairder wordt en wint op het ijshockey. En nou ja, dat is natuurlijk daar belangrijk. Winters worden wat minder koud ook. Wat ook een voordeel is ten opzichte van een buitensport. En die ontwikkeling gaat steeds door. Alleen als je kijkt... naar de manier van beleven van sport is het niet zoals het in Turkije was. Nee. En zelfs niet zoals het in Nederland is. Het is toch wat afstandelijker. Heb je heimwee wel eens naar Finland? Nou, naar bepaalde dingen wel. Ja. Ik heb er ook 10 jaar gezeten. Zo. En het is als je kijkt naar het land, natuurlijk, het is een... Misschien naar de sauna's, weet je. Oh, dat absoluut. Maar het is toch, Finnen zijn toch de gelukkigste ter wereld of zo, als ik dat laat zien? Het is natuurlijk, maar een land van 5,5 miljoen mensen. Ja. En een grens is 1400 kilometer daarnaast. Dus ja, wat met de Russen, dat is al een dingetje. Ook met de Russen, dat wel. Maar het leger is groot. Echt goed uitgerust, ik geloof ik. We hebben een noemelijk leger. We hebben een goede aan bij de NAVO, hè? Ook echt een echt, 2 jaar echt in het leger zitten. Daar moet je echt in het leger zitten. Ja. Dat is echt dat heb ik van Jari wel gehoord. Misschien moeten we dat hier ook in gaan voeren dan. Nou ja, ik bedoel daarmee te zeggen dat het is moeilijk allemaal te vergelijken natuurlijk die dingen. Maar het is natuurlijk... om je vraag op te gaan, emotie en andere zaken erop zitten van dat. Meer
ja, meer afstandelijker, ietsje introverter allemaal. Maar je zei, Jack vroeg eigenlijk heimwee? Heb ik niet zozeer daarin, maar dat wel, dat je de voorziening en de manier van leven is toch wel minder gejaagd dan hier. Ja. En meer naar buiten gericht. Dus, en bedoel ik niet met de mensen, maar gewoon buiten zijn, buiten sporten. Ja. Nou ja, jij kent Jari, dat is een typische Fin. Als je Jari neemt, Jari Liedmanen. Ja. Ook een introverte jongen, maar wel weten wat hij wil. Okay. En Jari heeft jaren tussen ijshockey en voetbal gegaan. Ja, dat was een talent vroeger. 12, 14 jaar, toen heb je echt voor het voetbal gekozen. Wat doet Liedmanen trouwens nu eigenlijk op dit moment? Is hij, die doet niets. Hij woont in Estland. Hij woont in Oosten van Estland. En hij wordt wel vaak bij het nationaal team betrokken bij bepaalde. Hij doet dat voor de Champions League. Okay. Doet hij ook dingen. Geen trainer in hem dat we hem nog een keer in het Europese gaan zien? Nou ja, hij is wel enorm altijd bezig geweest met voetbal. En ja. Hij zou het best kunnen worden. Want ik denk beetje op de manier zoals Bergkamp het doet. Nou, anders. Hij is meer bezeten, hoor. Hij is meer bezeten, ja. Dat kan. Maar het is wel iemand die toch bij het nationale team vooral ook individuele dingen deed. En daarmee aan de gang ging. Nog niet zozeer als trainer bij een groep. En ik heb het idee dat hij het ook... Dat vond hij heel leuk, wat Pim zei. Champions League analyses. Voor de TV. Ja, ook reizen naar wedstrijden. Doen dan met mensen daar ontvangen en een praatje houden. Ja. Weet je, hoor. Okay. Als hij naar Manchester City moest en met een groep van de UEFA of de FIFA, dan ging hij die begeleiden. Dan gaat hij een praatje doen. Ook eigenlijk met Ronald de Boer ook. Die heeft het meer voor Ajax gedaan. Ja. Ik zit nog even te denken. Heidinga, die heb jij natuurlijk als speler meegemaakt. Nou, die is nu als trainer bezig. Hoe vind je dat gaat op dat trainerspad? Ja, dat vind ik moeilijk. Ik ben er niet meer, dus ik kan het niet. Nee, maar als je hem zo ziet... Je moet hem dagelijks... Ik denk dat hij onder een behoorlijke spanning stond toen hij moest beginnen. Ja. Hè? Want Ajax stond er natuurlijk niet al te best voor. Hij had een goede reeks, maar ja, hij kan niet in ene toveren dat het elftal van een matige prestatie naar een topprestatie gaat. Ja. Dan kan ze wel wat als teambeter neerzetten. Hij kan keuzes maken, kan mensen eruit halen. Maar de beperking is, hij kan niet even tussendoor nog een paar mensen kopen en zeggen van die wil ik graag op die positie. Is dat verstandig? Dus je moet het gaan beoordelen als Ajax met hem doorgaat op zijn nieuwe jaar. Ja. Maar denk je niet dat het te vroeg voor hem komt? Juist. Ja, het is altijd moeilijk. Voor de een is het wel zo, maar dat, kijk, als het goed gaat, zegt iedereen, nou, het gaat op tijd. En als het, zoals nu, stel dat Ajax geen kampioen wordt, maar ook nog geen tweede, waardoor je de Champions League helemaal gaat missen, dat gaat een hoop geld kosten. En dan krijg je natuurlijk ook kritiek op hem en op het eerste elftal. En zeggen, het is te vroeg geweest. Ik vind het altijd heel moeilijk. De ene kan jong en de ander kan je ouder zijn. Maar zeiden ze in het begin toch ook, de eerste wedstrijd wordt niet. Toen was het deze, dan was hij het. Dan was de keuze dus goed. Ja. En nu niet meer. Ja. Nee, maar vind jij ook niet dat Ajax gewoon voor een meer ervaren trainer moet gaan en dan met name Peter Bos? Nou, kijk, dat hangt van de situatie af. Als de situatie een moeilijke situatie is, hè, dus dat stelde het eind van het jaar waar we het over gehad hebben, en moet weer, dan zou het verstandig zijn om iemand in ieder geval, maar je moet Johnny wel bij het eerste behouden. Ja, dan zou hij daarnaast kunnen zitten. Als hij dat wil, hè, want het kan ook zijn dat hij denkt van ja, ik heb nou geroken aan het trainerschap. Maar kijk, hij heeft nu de begeleiding van een Lodewegers. En daar kan ik niet inschatten, want die ken ik niet als trainer. Maar het zou wel verstandig zijn om, en dat zeggen al die jonge trainers hebben dat natuurlijk, dat ze iemand erbij krijgen of waar ze mee kunnen sparren. Ja. En waar die ook... Op de Ajax-wijze denk ik mee kan sparren. Ja. Die ook kan zeggen van, joh, nou moeten we het zus of we moeten zo. Hij moet want het is een hele moeilijke... Ajax is een hele moeilijke club. Je weet, er zijn zoveel belangen die te spelen. Er zijn zoveel mensen die iets over die club willen zeggen. En zeggen, ja, maar als je het zo doet... En we hebben het beste spelersmateriaal. Ja, hebben we dat wel. Maar goed, ik denk persoonlijk dat hij gewoon een ervaren trainer moet halen. En dan Heitinga nog 2 of 3 jaar gewoon naast hem laat zitten. En dan moet rijpen en dan het overnemen. Ik denk, dat is de mooiste weg. Maar dat, je krijgt, dat, wie zegt dat altijd zo mooi? Van die trein rijdt maar 1 keer voorbij. Ja. Weet je wel? Dus moet je die dan laten lopen of moet je erop springen? Ja, het is van hem wel te begrijpen natuurlijk. Dat ja, natuurlijk is het te begrijpen. Maar je moet ook realistisch wezen voor jezelf, toch?
Ja, maar denken van, ja, misschien moet ik rijpen en kan ik het dan oppikken na die tijd. Een trainerscarrière, Job, is natuurlijk niet te plannen, hè? Nee, nee. Dus, dat is heel moeilijk. Soms komen dat, dat is net wat je zegt. Begin was het uitstekend even, die eerste 4-5 wedstrijden. Toen wonnen ze op rij, hè? 4 wedstrijden. Ja. Misschien niet goed. Nee, maar, dat zegt, maar ik bedoel, ze winnen wel die 4 wedstrijden. Maar veel slechter kon het natuurlijk niet. Nee, dat was ook zo op dat moment. Ja. Maar goed, hij heeft besloten om het wel te doen. Nou, jij zegt, veel slechter kan het niet. Maar zijn eerste wedstrijd is Volendam. Met de rust 3-1 achter, dat is geen gek uitslag geweest. Nee, maar als... Dus veel slechter had het ook gekund. Ja, oké. Okay. Ja, ja, dus maar... ik vind het gewoon, kijk... Die reeks daarna dan. Er wordt heel veel over, maar... Het voetbal is niet goed. Je hebt ook met je spelers te maken. Ja. Als die op een gegeven moment een beetje uit vorm zijn... en of het klikt niet tussen spelers... Dan kan je natuurlijk als trainer allerlei trainingsvormen bedenken en noem maar op... Maar dan krijg je het niet aan de praat, hoor. Maar wat je wel ziet, is dat onrustig is. Je ziet dat hij nu zelf ook in de pers wat dingen noemt... ten aanzien van hemzelf en ten aanzien van het weggaan van spelers. Waar ben ik aan toe? Vroeger won Ajax nog wel eens wat? Ja, heel vaak, hè. En je hebt iets meegenomen, nou ja. Hij is wel mooi opgepoetst. Het is alsof je elke dag staat te poetsen, zeg. Ja. Doe ik ook. Ik ben er zo trots op dat ik elke ochtend als ik wakker word... En dan ga ik even oppoetsen. Ja, dat snap ik, maar... Ja. Met gras zo, toch? Ja. Je hebt wat hulp gekregen, hè, van Nettie, hè? Ja, die vond geen gezicht. Maar dat zeg ik, die vonden aan zijn vrouw. Die wil alles blinkend hebben, hè? Ja, goed. Dus goed, die zag het en die zegt, nou, dat gaan we niet in beeld brengen. Maar die komt tot je eind mee, Pim. Van wanneer is deze beker? 95. 95, ja. De laatste. 95, ja. Wat was hier zo mooi aan, Pim? Nou, kijk, als je natuurlijk kijkt dat in 95, of laten we zeggen vanaf 90, dacht met de Champions League en AC Milan en het geld wat erin omging, had niemand meer verwacht dat ooit een Nederlandse club de Champions League of de Europa Cup 1 zou winnen. Hè, na die drie jaren, 71, 72, 73. En toen wij begonnen aan die serie, en toen was in de pool zaten we bij Milan, en toen hadden we ook niet het idee van, nou, we gaan eens even die Champions League winnen. Maar gaandeweg dat jaar, en ook zag je die ontwikkeling van die spelers... en ook hoe dat elftal ging voetballen... en ook de bezetenheid van iedereen. Want we hebben het wel eens over... maar die jongens, die als de training afgelopen was, gingen geen één naar binnen. Ja, de enige die, als het mooi weer was, buiten bleef... dat was Danny Blind, die deed buikspieroefeningen. En als het regende, dan deed hij dat binnen. Maar die anderen waren altijd of een lange bal aan het geven... of een afwerkvorm doen, of een voorzet. Die waren allemaal of met het verkeerde been... elkaar. Die waren continu bezig. Ja. En dat, beter worden. Beter. En die gedrevenheid van het team... dat zag je steeds meer worden. En naarmate wij verder kwamen... ook het idee, maar we kunnen die toen we twee keer AC Milan aan de verslagen. En vooral uit in Trieste... wat denk ik de beste wedstrijd van die hele serie is geweest... We kunnen de Champions League waarschijnlijk ook winnen. En ik denk dat we zelfs in de finale favoriet waren. Ja. En dat zal niemand van Ajax uitgesproken hebben, want je wil altijd een beetje de underdog zijn. Maar eigenlijk was je de favoriet in dat jaar. En je maakt het waar in een veel moeilijke wedstrijd als die andere twee. Ja. Dat kwam ook een beetje doordat we in de opstelling een paar dingen hadden wat niet helemaal uitkwam, waardoor Milan het makkelijker kon spelen. Tweede helft werd het omgezet en toen kregen we het overhand weer. Ja. Maar dan kom je terug in Amsterdam. De gekte die er in Amsterdam was op dat moment. Ja. Vanuit het vliegtuig naar het Museumplein. En op het Museumplein, ik geloof dat er 200.000 mensen waren. En dat was gigantisch. Onvergetelijk, ja. Mooi. Ja. Job, jij hebt een mes meegenomen uit de Kuip vandaan, zie ik. Het mes uit de Kuip, ja. Nou, ik denk niet dat hij hiermee... had hij dood geweest, denk ik. Ja. Nee, dit is een traditie in Finland als je... trainer van het jaar werd, dan kreeg je zo'n mis. En dat is een speciaal mis, er worden nooit veel van gemaakt. En die komt uit Lapland en scherper zijn ze niet. Ik bedoel, dat is echt zo. En ja, het is een leuke aandenken natuurlijk aan die tijd. Ons elftal van FC De Aftrap met in het doel Filip Stankovic. Hij is de doelman van FC Volendam. Een AZ achterhoede hebben met Sugawara, Goes en Kerkes. Dan op het middenveld sinds vorige week weer Karel Eiting binnen de lijnen gekomen. Dan hebben we, hij is van Volendam uiteraard, Davy Klaassen. Zonder hoofdletsel bij Ajax. Van Michem van Volendam en Der John Merkin van Volendam. En voorin Kudus. Ajax, Pavlidis van AZ en Carlsen ook van AZ. Joey Kooijs de scheidsrechter en Mike Snoei van Telstar mag het hele clubje begeleiden vanaf de zijkant. Job, wat vind je van dit elftal?
Nou, is een keuze. Is een keuze. Het is, nou, dat is ook veelzeggend. Het systeem klinkt spreekt lekker, dat. Wat zeg je net die? Het systeem. Klinkt lekker enthousiast. Ja, het klinkt niet zo heel enthousiast, Joop. Nee, ja, goed. Maar je mag wat aan gaan doen. Ja, dat ga ik ook wel doen. Mijn keuze is op dit moment dan dat ik Van Michum eruit haal. Van Michum, ja. Van Volendam. En dat ik daar Danny de Wit voor neem van AZ. Danny de Wit. Dat is een opvallende keuze, want die speelt al een hele tijd niet. Die speelt een hele tijd niet. Is ook niet de meest gepolijste speler. Maar een speler die naar alles uit zijn mogelijkheden haalt. En voor AZ heel belangrijk is. En daarom voor mij een plaats krijgt in dit elftal. En vooral omdat ik denk dat als je nu AZ ziet spelen, dat het precies een speler is die het mist, die AZ mist op dit moment. Wat heeft hij dan? Wat hij heeft is, ja, ik noem AZ op dit moment wel eens een beetje blaffen, maar niet bijten, vooral in grote wedstrijden. Dat het net niet is. En ik denk dat hij dat setje wel kan geven. En zeker in wedstrijden die erom gaan. Want AZ vind ik goed voetbal spelen. En vaak ook gewoon tegen de mindere ploegen de goed doorheen komen. Maar in topwedstrijden vaak op dit moment gewoon wat tekort komt. Ja, en ze krijgen nog een paar topwedstrijden. Dus ja, ze kunnen de punten nog hard gebruiken. Ja, en we blijven wel 3-4-3 spelen wat jou betreft? Ja, ik zou 4-3-3 spelen. Maar kan dat met deze 11 of is dat voor dat lastig? Dat is lastig met deze, ja. Want ja. Dit is natuurlijk niet... je zou dit nog kunnen doen natuurlijk. Een beetje naar achteren, ja. En dan zou je dit kunnen doen. Ja. Ja. Ja, goed, dan wordt het al weer een heel ander elftal, hoor. Jullie zijn niet echt tevreden. Ja, die zit toch al aan de zijkant. Dus ja. Maar Pim, wat stel jij voor? Wie? Die gozer die toen... Die mag eruit. Oh, die heeft heel kort links weggestaan. Die is meteen weer uit. Ja, die stond toch een rij, een lijntje. Dus. Ja. En dan mag die Kerkers wat meer daarheen. Hierheen, Pim. Ja, en dan zetten we Eiting linkshalf. Ja. Eiting linkshalf. Ja. En dan komt Davy Klaassen met de punt achter. Die heeft een geweldig inzicht altijd. Die eraf, denk ik? Nee, dat zou ik heel lullig vinden. Nee, maar dat mag ook. Neem daar niet meer meteen kwalijk ook. En dan Tijani Reinders. Als rechter middenveld. Met zijn loopvermogen, diepgang. En ook overzicht. En vind ik dat die een goede ontwikkeling doorgemaakt. Opvallend genoeg ging hij de vorige week af. Omdat, wat was het? Nick Tol, geloof ik, verslaggever van de Telegraaf. Die zei van, ja, hij levert niet genoeg. Niet genoeg assist, niet genoeg doelpunten. Wat levert de Telegraaf nou, jongens? Kom nou. Nee, die had zijn Scorito. Scorito, wat is dat? Ja, dat is voetbalmanager. Online. Dan kun je zien hoe belangrijk een speler is. Nee, je moet kijken naar wie iemand op het veld brengt. Al die lijstjes van zoveel dit en zoveel paas. Als ik 22, soms krijg je van de 100 paas met 9. Goed. Ja, dan waren 98 terug op de keeper. Maar ja, dat zijn altijd goed. Dus dat vind ik onzin. Je kijkt, wat kan iemand, wat heeft hij voor overzicht? Hij heeft voetbal wel een heel goed jaar, hè, tot nu toe. Beter gedaan dan het jaar ervoor. Maar goed, jullie hoeven er niet mee eens te zijn. Nee, mensen kunnen ook reageren. Kom weer lekker aan tafel zitten, Job. Ja, dus mogen ze... En Brand Hosma weer af. Ja, dan kunnen ze op onderstaand mailadres gewoon een mailtje sturen. Dus ja. die Pim die heeft er helemaal geen kaas voor gegeten. Nee. Ik kan beter gewoon weer als fysiotherapeut. Ja, die heeft er helemaal niks. Ik kijk alleen maar naar fitte spelers. Ja. Dat die daar niet weer terug kan natuurlijk. Dat kan niet weer. Die loopt als je... Helemaal geblesseerd. En die kijkt als trainer, dus ja. Je kan ook natuurlijk op Twitter de hashtag aftrap gebruiken. Goed, we zijn aan het einde gekomen van ons programma. Ik wil jullie hartstikke bedanken voor jullie komst. Graag gedaan, jongens. Volgende week? Ja, volgende week hebben we de linksback van FC Volendam. Die is er net uitgehaald. Die komt er weer niet terug. Die zet zijn eigen weer terug volgende week. Daddy John Merking en daarnaast zit Heinz Tuy. En Heinz Tuy was natuurlijk de keeper in de succesjaren van Ajax 71, 72 en 73. Hij liet geen één goal gaan in de finale. Kijk eens. Wat betekent dit? Ja, 0 doelpunten in de finales. Hè? 3 finales, 0 tegen. Als je Heinz ziet... Hoe oud is hij nou? Hij is al 4,75. Volgende week in de aftap. Dus lekker kijken. Eerst dit weekend maar alle voetbalwedstrijden met de paas gaan zien. En graag tot volgende week. Dag.